Het is vrijdag, 20 december, de dag dat er financiële compensatie komt voor de aardbeving in Greensloon. Het is ook de dag dat in Friesland plannen op tafel komen om het document locatie waarom te brengen. En we joggen op deze vrijdag in Biend naar het EK Short Track. Goeien en welkom bij Biend. Krijgt Friesland ek extra yield ter compensatie van de Waaiendelgong? Aanstaan praten we daar wie het weinig oer. En Joert hebben we het laatste deel van het volksverhaal over Adam de Hutrieder. En de rest van het verhaal hebben we te dankje aan een dappere, moedige inwoner van Watten. Die stier terug een rutje te kiepjen. En die zei hem zelf net leeuwen wat ik zeg daar in die bakkerij. Ja, ik Friesland wil yield hebben van de skeer ontstien terug gaswinning. Niet correct, maakt minister Kamp bekend dat Greensloon 1,2 miljard krijgt ter compensatie van skeer terug gasborings. Op dat zullen de komende 3 jaar 80% minder naar gasboord worden in de risicogebieden bij Loppersum. En die preventie bin in tegenstelling tot Greensloon geen aardbevings, maar er is wel skeer terug Waaiendelgong, terug gas- en soortborings. Aan tafel deputaire Sietske Poepjes, burgemeester van Frentje Turrediel, Fred Veenstra en Dupierre, Reense Post van Wienaam. Welkom alle treien. Ja, van de midden wie dus die toch iets wat rumoerige passenconferentie kunnen we wel stellen hè, daar in Loppersum van minister van Economische Zaken Henk Kamp. En daar had hij zijn besluit taljochten. Voordat we aan verder praten, laten we daar eerst even naar zien. Wij nemen nu een besluit voor een periode van 3 jaar. In die periode van 3 jaar brengen wij de gasproductie, dus ingaande het jaar 2014, met 80% terug. Wij zullen ervoor zorgen dat in dit gebied schade zoveel mogelijk voorkomen wordt, schade hersteld wordt, schade gecompenseerd wordt en dat er ook iets tegenover gezet wordt waardoor dit gebied, net als de andere gebieden in Nederland, de kans krijgt om zich op een positieve manier te ontwikkelen. Ja, prachtig nice van Loppersum. Maar goed, Loppersum dat lijkt net in Friesland. Maar ja, en wat mij ook opvalt, geen wut hoe de oorgebieden niet echt troffen binnen. Nee, geen wut. Dat hier vermeet ik net verwacht, als ik eerlijk ben. Echt net? Nee, absoluut net. En dat komt omdat het nou heel rumoerig in Greensloon weer. De aardbevingen binnen dik Ierlien in West. Dus er wie alle aandacht nou even voor Greensloon. Vooral om die aardbevingen. Wij hebben hier in Friesland ik hoor van wat is de kans dat wij aardbevingen krijgen? Nou, die is heel erg liet. Dus dat gelukkig is maar. Mooi nice. Maar nee, geen nice voor Friesland, maar daar mag het zelfs net bij blowen. Want?